We troffen het juist nog mooi het waar, want het weer bij ons aardig droeg. De zinnen weer er nog bij en het weer nog een noffelijke temperatuur. En wat een verschil met het orenpad van Nederland. Het betere waar hier wij, maar de bewolking zo wel dan niet meer. Joen en vannacht bewolking, ruim, lichte ruim, wat buien, buikers, misschien wel mijn tongen zelfs. Maar verder zie ik wel weer de droege periode. En de temperatuur die luidt vannacht zomaar bij de 11 graden heen. En de wind, ja, die komt uit het noordoosten mooi. En die wordt matig of vrij krachtig. De vrij krachtige wind natuurlijk in het watergebied. En de kinderwind let er vannacht al eens even sterker worden. En dan zetten we terug naar morgen. En daar maar eerst bewolking, en daar maar buikers, een paar pittige buien misschien wel. Maar de droege perioden winnen vanuit het noorden, de zinnen ik en het watergebied kent wel eens hier en dal droeg houden. Temperaturen 14 tot 16 graden, een koel waartype. Maar ja, de wind komt uit het noorden en het noordwesten bij. En de wind is matig en krachtig, de krachtige wind in het kustgebied. Wel, we zetten terug naar het waar op Waasje, Tongensje en Vreed. Op Waasje nog een buiken, een koude dag, 14 graden. Tongensje 16 of 17 graden, meestal 10, nee, een droege dag gewoon, maar er zinnen erbij. Jawel, en Vreed kan het zijn 18, 19 graden worden. En een soort hoe daar nog droeg blijven kennen. Maar sneun, de dag van de slachten, lijkt het buig te vrienden. We moeten morgen weer even in het Waasje.